Off the booth. Somebody's offering me Belgian chocolates down below, and I'm going to go down and get them while the Belgian Air Force takes off with their Red Devils. The national team of the Belgian Air Force, the Red Devils, 4 CI Marchetti SF-260s used for elementary flight training. Now, the SF-260 training aircraft designed as told you about a little earlier when Jumfrey flew. And the Red Devils with quite a history as they quickly shake out and get used to the conditions. All 4 of them, one after the other, and there's a great look at the Belgian colors underneath as the Red Devils prepare to enter the stage next. Quickly followed by, this afternoon, the Gripen, the Breitling jet team, the KC-135, the Greek F-16, a bit special, Rich Davison here from Britain. We'll also have the Aspa, of course, the Spanish helicopter team, the Saudi Hawks, the Rafale, the Hind, both 3 Swiss, the Swiss F-18, the Royal Jordanian Falcons, the MiG-29, the F-16, of course, with Belgian, and Gizmo in his last year before the Patrie de France wrap things up, and that is a long afternoon of flying. Still so much more to come. En voilà, met een excuses dat ik zo net niet op de naam kon. Ik zei wel Red, want het is eigenlijk Jacques Red de Valens. Want helaas onlangs overleden, die is nu die was Peter van deze Rode Duivels, die mede aan de bron stond in de oprichting van 1965 van de Rode Duivels op Fuga Magister. En die ook dan ook het Peterschap uiteindelijk heeft waargenomen bij de oprichting van deze Rode Duivels in 2011. Dus mijn excuses, maar Jacques Red de Valens was eigenlijk, zoals zeggen, de promotor in de jaren 60 om de Rode Duivels terug het leven in te roepen. Onze Rode Duivels zijn instructeurs van het 5e smaldeel, die dus in een dagelijkse job instaan voor het opleiden van onze jonge Belgische kandidaat-piloot, want ze zijn natuurlijk niet piloot, dat is het eerste toestel waarop ze leren vliegen, dat is Marchetti, in een ganse area van vliegactiviteiten. Dat zijn de general flying, het algemeen leren vliegen, het rechtdoor vliegen, het mooi rechtdoor vliegen, de hoogte houden, het leren landen en opstijgen enzovoort. Ze leren ook natuurlijk vliegen op instrumenten, want als we natuurlijk in een slecht weer geraken, moeten we op instrument kunnen vliegen. En als hier beginnen ze dan, onze Rode Duivels, met hun eerste looping. Cloverleaf eerder, dus eigenlijk het begin van een looping uit 90 graden bocht uitmaken tijdens het uitvoeren van deze verticale lus om uiteindelijk 90 graden van de as terug uit te draaien in een boxformatie. Ik ga even verder, dus het toestel wordt gebruikt voor de opleiding jet instrumentvliegen en ook formatievliegen. Dat maakt deel uit van de algemene opleiding van onze kandidaat militair piloot. Dat was al zo'n verticale lus of looping in boxformatie. We zijn nog wel de leider van de formatie is de commandant Paulo Leijs. Hij is bij de luchtmacht gekomen in 1985, is operationeel geweest op Mirage 5. Inderdaad, van die tijd nog, ik zou zeggen in de jaren 80, is dan in begin jaren 90 instructeur geworden in het engine-programma in Texas op T-38. En na 1200 uur vliegen en 3 jaar in Texas is hij teruggekeerd naar België en werd instructeur op deze CI Marchetti. Ze maken zich nu voor een box flightpass. Dus ze blijven in deze boxformatie waar we dus nummer 4 achter de leider blijft en is gewoon, ik zou zeggen, een uitvormen ook. Hè. En dan verder over Paul, onze leider, en die heeft dan ook geprogrammeerd op Falcon 20. Is momenteel als reservepiloot van de Belgische luchtmacht nog altijd actief op deze Marchetti en is reeds aan zijn, staat er niet bij, als leider van de formatie, maar ik denk dat het zijn 4e jaar is. Ze zouden nu moeten veranderen van box naar zwaanformatie, of een zwaanformatie. En de linkervleugel, dus de man die uiterst links vliegt nu, dat is de commandant Christophe Cholle de Roubaix. Kwam in de luchtmacht in 1998. En behaalde zijn vleugels in 2000, werd eerst aangeduid als instructeur op Marchetti, heeft dan operationeel gevlogen op de C-130 Hercules.
tot 2014 is dan teruggekeerd op Marchetti naar het vijfde smaldeel om dan eerst deel uit te maken van een hardship red en nu bij zijn eerste jaar bij deze Rode Duivels. En aan de rechterkant vliegt de luitenant-kolonel Jean van Hekken, kwam in de luchtmacht in 1980, heeft gevlogen op F-16 in het 349 Squadron, is dan ook instructeur geworden, heeft dan allerlei staftoeren gedaan en is nog altijd operationeel op deze CIA Marchetti. Ondertussen volgen we hier, komen ze naar het publiek toegevlogen voor een looping in de Zwaanformatie. Heel veel museum met de motor, heel veel verlozen. Dus een beetje traditie bij alle patrouilles. Ze hebben eerst de voorstelling van de volledige patrouille waar dan alle vliegtuigen samen zijn. En dan gaan ze nu stilaan variëren of overschakelen naar het meer dynamische. Dat wil zeggen dat één of twee, in dit geval natuurlijk één van de toestellen, de hoofdformatie gaat verlaten om dan de solo voorstelling te doen van het toestel. Dus we volgen nu hier onze Rode Duivels. Ze zouden terug in een boxformatie moeten gaan. Ik zie inderdaad ondertussen dat ze aan het veranderen zijn van formatie daar. De box en hard split. Dus ze gaan dus naar het publiek toevliegen en natuurlijk een split uitvoeren waarbij zoals ze de solo de formatie gaan verlaten. En dan kunnen we weer in het dynamische gedeelte. Het is niet alleen de solo, want zelfs nummer 2 en 3 gaan splitten. Dus we krijgen eigenlijk eerst een voorstelling, een paar kruisingen. Maar we kijken eerst, onze aandacht gaat nu het vierschip naar het komen naar het publiek toe. Voor zo dadelijk de split. Helaas hebben ze geen rookpots, dus ze hebben geen rooks. Dus we moeten werken op het zicht van de vliegtuigen. Je kunt het uitmaken, de solo die gaat natuurlijk recht omhoog. De andere drie vliegen weg, dus een stallturn. En we krijgen eerst hier de kruising van 2 en 3. Nummer 2 en 3 gaan terug naar de leider en onze aandacht gaat nu centraal voor ons, voor de solo, die enkele acrobatische manoeuvres gaat uitvoeren. We hebben al gezien van Geoffrey zo net in zijn Marchetti. Dit is eigenlijk hetzelfde toestel. En nu krijgen we dus een nummer 4, die nu de solo voorstelling is, en dat is commandant Alain Papi Collard. Ik loop inderdaad een beetje vooruit op mijn programma's, hebben we dat gisteren doorgestuurd, want dit was dus die kruising nog van nummer 2 en 3 eerst en vooral. Ik heb het al uitgevoerd, ik moet ook een beetje lezen hier, want dat wordt ons voor onze neus wel in onze handen geduwd voor het programma, voor het start van het programma. En onze aandacht gaat nu naar Papi Collard voor de solo-voorstelling van deze CIA Marchetti. Op een klaverblad, dus hij klemt verticaal omhoog, maakt een 90 graden draai uit van het vliegtuig om terug aan te duiken. Dus een verticale lus met deze draai, dat noemt men een klaverblad. Waarom? Wel, we moesten dit 4 keer na elkaar uitvoeren, want het beschrijft eigenlijk boven een mooi 4-bladig klaverblad in de lucht. Maar meestal beperken ze zich tot 1 maal dit manoeuvre, want zo een beetje saai zijn we zo 4 maal hetzelfde zien. Ik denk dat u stil al begint te kennen, want dat is weer hetzelfde. Dus nogmaals zo'n, wat niet, klaverblad neemt, want uiteindelijk in plaats van terug aan te duiken naar het publiek toe, maakt er een halve rol uit. Eigenlijk een, ja, ik zou willen zeggen een Cubaanse acht, maar hij maakt er ook maar een 1 manoeuvre van. Dus ik ga er een beetje over zwijgen over al deze manoeuvres. En onze aandacht gaat nu terug naar de main formatie. Onze 3 vliegtuigen.
die nu een chase gaan uitvoeren. De nummer 2 en 3, die moeten net zoals eigenlijk een ski-monitor. Als een ski-monitor afdaalt in een berg, moeten de leerlingen volgen, want dit is een beetje hetzelfde. Een beetje hetzelfde manoeuvre. De leider gaat enkele manoeuvres uitvoeren. Het is dan nummer 2 en 3 op net hetzelfde spoor te volgen als de leider. En liefst natuurlijk, als het mooi is, alle twee in dezelfde afstand. Waar ze, mijn gevoel, zeer goed in slagen. Het is niet gemakkelijk om diezelfde posities te houden, deze grote afstand. Maar ze volgen net zoals bij skiles. Wat de monitor doet, dat moeten de leerlingen ook doen. Maar in dit geval is dat de leider en natuurlijk de wingman die de leider moeten volgen. All pilots of the team, flight instructors, combine their team duties, their regular squadron assignments, and carry out this proud tradition. The Red Devils display teams of the past flying the Hawker Hunter, the Fuganaga-Ster. You can admire the aircraft in the air, on the ground, and the static display afterwards too. They look beautiful in the sky today. And of course this year marking their 60th anniversary, the Belgian Air Force Red Devils. So we celebrate with them with our 40th International Sanicole Airshow. 60 years of flying history as a team. Alle 3 verlaten terug het luchtruim. Oh, dat zeg ik de publiekszone zou ik zo zeggen en terug aan onze solo. Vandaar dat we ook zeggen, het is het dynamische gedeelte. De ene stoppen en de andere neemt onmiddellijk over om het publiek zo lang mogelijk te kunnen onderhouden met unieke demonstraties. Nu wil ik zelf bij jullie een beetje volgen. Ik denk dat we waarschijnlijk een stolturn gaan uitvoeren of zo. Ja, inderdaad, stolturn wil zeggen, we laten de snelheid aflopen tot nagenoeg 0. Maak dan 180 graden over één van de vleugeltips, ditmaal over links. Om dan terug aan te duiken, snelheid op te nemen en zich klaar te maken voor het volgende manoeuvre. Tijdens het uitvoeren van deze manoeuvre moet er natuurlijk continu variëren met de snelheid nodig om te beginnen. Maar natuurlijk als men klimt, je gaat met deze snelheid verliezen. Voilà, top, dus lateral om dan terug de looping te vervolledigen. Ondertussen gaan we terug naar onze 3 jongens in een ladderformatie, wel ladder, we zeggen nummer 2 en 3 vliegen bijna onder de lijn, er vrij kort bij. Afstand tussen de vliegtuigen is hier tussen de 5 en de 8 meter. En ik zal zelfs zeggen dat ze iets korter bij elkaar zijn. Het is tussen de 3 en de 5 meter. Formation flying is not an easy thing to do. The wingmen are doing just that, looking at the wings of the lead pilot. The slot pilot looks at the tail of the lead pilot, and communication must be clear. So before there are inputs, changes to the inputs, the lead pilot has to let the team know he's increasing power, he's inputting controls. Sometimes they sing a little before they do the maneuver and let them know clearly that they've done it. And it's all about trust, enormous trust in the lead pilot. And they do it so well. Wel, ik kan het momenteel even volgen hier over de radio. Het is een beetje stil, dus ik kan het moeilijk door de micro laten horen, dames en heren. Maar uiteindelijk de solo bij het uitvoeren van manoeuvre zegt hem, ik doe nu dit, ik doe nu dit. En dat geeft een aanleiding om de leider van de 3 toestellen om zijn timing bij te werken zodanig dat ze nooit elkaar gaan tegenkomen hier. Zodanig, voilà, nu is de solo weg. En dan recht voor ons komt nu de 3 vliegtuigen terug aanvliegen. Dit vraagt dus inderdaad veel coördinatie. Het wordt een split van de 3 toestellen. Control van de nummer 4 en nu kijken we links en rechts. Want we hebben uiteindelijk nummer 1 en 2 zou ik zeggen die van links komen aanvliegen en nummer 3 komt van rechts. En die gaat normaal
hij gaat toch mikken om tussen deze twee vliegtuigen door te vliegen. Dit een opposite, dus tegenovergestelde richting. Dus op het moment van kruising spreken we ook, elk vliegtuig vliegt ongeveer 200 km per uur, 300 km per uur. Dus dat is een snelheid van 600 km per uur waarmee ze elkaar kunnen naderen. En nu moeten we allemaal een beetje doorkomen. Dit is een van wat dat wordt aangeleerd aan de leerlingen. Hoe kunnen we zo snel mogelijk de patrouille vervoegen? Dus nummer 1 en 2 ziet u daar vliegen. Dus de leider maakt nu een heel wijde bocht. En dus nummer 3 en 4, die ze nu aanvliegen, die gaan natuurlijk de bocht afsnijden. Die gaan een kortere bocht maken. Dus uiteindelijk met een afstandsafdeling ook gebruik maken van de snelheid, dus een beetje extra snelheid, om zo snel mogelijk terug bij deze formatie te komen. En dan is natuurlijk in te schatten op welk moment dat ze de snelheid moeten afnemen zodanig dat ze terug rustig zitten. Je vliegt iets zwaar, gaat een klein beetje omhoog. En voilà, dan zit nu terug in positie. En de nummer 4, die sluit ook aan. Maar je ziet dus uiteindelijk gebruik maken van een derde dimensie. Hoe dat jongens in staat om zo snel mogelijk de formatie te vervoegen nu voor de final split. Dus we lopen naar het einde van de voorstelling. De Rode Duivels, de Diable Rouge, voor de final split. Nice touch. And that final break from the Belgian Red Devils, celebrating their 60th anniversary here at our 40th. And now they'll recover, taxi in formation. They'll shut down, no doubt. And we'll ask you then to give them a round of applause. As the team, again, that's not easy stuff. Formation flying, not something every pilot can do. Involves a lot of trust, a lot of practice. Again, each one of these members, instructors, pilots on the team, they're all flight instructors. Combine their team duties with their regular squadron assignments too. It keeps them busy, but they have a passion for it and a lovely demonstration to, of course, keep that history moving forward as we honor the past, celebrate the future at the 40th anniversary edition of the Sanicole show. Christian Mulek, who flew with the geese this morning with his Delta plane, wants to talk to you about geese at 2:30. 2:30 in about 25 minutes at the main tent, where they're doing talking and offering you a chance for a selfie or autographs between stations 3 and 4 in those sections is where you'll find the marked tent. Also, of course, coming up, the Red Devils will be heading there later this afternoon after a quick debrief. The Golden Knights, they're just in there now, just getting comfy, I think, if they're not already talking to you about jumping out of perfectly working airplanes. The United States Army Golden Knights. And then the Thunder Tigers will be heading over around 3:45. And our Typhoon pilot, the Spanish helicopter team, and Billy Flynn of the F-35 test pilot over there at 5 o'clock in the deeper part of the afternoon. So give our Belgian Red Devils a wave as they taxi by, and they're going to go over and get some gas before they shut things down. Inderdaad, voordat ze terug naar een parking gaan, zullen ze waarschijnlijk of misschien toch uit de straks geparkeerd worden sinds dat de blades weg zijn, zullen eerder daar geparkeerd worden, denk ik. Maar in ieder geval, dus nummer 1, Paulo Leijs, zijn nummer 2, de Cholle de Roubaix. Dan hebben we hier nummer 3, die het einde van de startbaan geraakt, dat is Jean van Hekken. En dan tenslotte de nummer 4, de Solo Papi Collard. En nog herhalen eventueel aan de infostand van Sanicole Aeroclub, dat is tussen die paal 3 en 4, die 3 witte puntige tentjes.